Ik ga straks naar de winter en ik ga de lampjes maken, ja. Kom, ik ga even de melken rijden. Zwarte staan voor jouw liter kost? Komt in orde. Even. Sippie, wat bist er nou aan het doen? Nou, ik doe de poeien erin zodat het echt lammenmelken wordt. Want dit ga je hem zo haast voeren. Ja, je geven ze straks met Fjordien. En hoe vaak doet je dit nou? Ja, 2 keer daags. In de vakanties dan. Dus krijg je moes, betiert en ja, en jongens. Vecht zit maar uit. Zeg goed toast, Sippie? Ja. Maar is het goed sterk geweest om die avond erin te houden. Sippie, waar is die assistente daar? Razana, op ons bandje. Die helpt je altijd. Nou, net altijd, die had er soms zin in. Dan kroept ze er gewoon tussen. Wat ben je me aan het doen, Anna? Een mokenjaan. Dat is leuk. Ja. En een lampjes, hè? En onder lampjes. Als die de putten is, zit nog wat in. Het is ik wel een hele verantwoordelijkheid, lijkt het mij, want dan mag het toch wel goed doen. Ja. Je mag het heel goed doen. Maar het is net te volle of te min doen, want dan gaan ze lekker gaan ze nog meer toast. Hoe komt het dat je dit al zo goed wist? Ja, ik had het leerd van de site. En ik neem aan dat je dit leuk vindt. Heel leuk. En waarom is dit zo leuk? Ja, dan kun je lekker met lampjes kroepen. Als ze op scoort, als ze dan molken aan was. Dat is leuk. Dan ben je ook klaar. Lampjes ga ik nog eten gewoon. Maar het is van Janne maar weg. Goeie. Goeiedag. Wat ben je al aan de man? Ik ben aan het werk. Aan het werk? Zeker. En wat is dat dan voor werk? Wat zegt u? Wat is dat dan voor werk? Kringloop, hè? Die is zeiken, hoor. Ik snuip weer elke dag. Elke dag? Ja. We hebben niks te doen, je man is afgekeurd en dan ben we hier een beetje aan het sneupen. Oké. Dus je hebt het huis vol van maar dit spul, of? Ja. En daar is mijn man. Daar staat de schipper. Kom er in wijs, kom stop onder uw Friesland. Nou ja, vooruit dan maar even. Wat doe je dan? Wij leven als kleine man met een kleine beurs van de kringloop. Nou, dat kan niet, want dat bent een van de rijkste van Baldens. Nou, Nee. nou, dat zal ik je vertellen. Ik ben de rijkste geweest. Ja. Oh, ja. Dat is niet De briekste. En de rijkste. Zo gaan wij ook op ontdekkingsreis, zeg maar. Om door een kringloop te lopen. Dan zeg je, hé, daar ligt een mooi dingetje wat een ander niet ziet. Nee. En dan zeg ik, nou, dat is wel heel mooi. Oké. En dat nemen we dan maar mee voor een zacht prijsje. Ja. Nou, zo doen we dat. Juist hem. Ja.